Ja, ik ben er een jaartje van. Het is een mooie camera in de handen. Dat is AD toch? Nee, oh sorry. En de Next. Vorig jaar werden we nog een jaar. Ik zat gewoon op de scoop. Ja. Ik zat gewoon op de scoop. En dit film dat werkt anders als camera, dus dat... Als jouw geluid er maar niet bij staat. Ja, ik was op jouw horen. Ga eens kijken of je er hebt. Wat zou ik? Wel een goede grap hoor. Je hebt maar een kleine steek op. Fantastische wagenbouw, waar het de gras zijn, waar u van een biertje of een wijntje wordt voorzien. Dat gaat allemaal weer fantastisch. Maar om zo'n middag hier in elkaar te zetten, hebben we natuurlijk iemand nodig die jullie op een fantastische wijze hier kan begeleiden qua praat. En wie kan dat beter als een ex-prins van Knotsenburg? Een hele oude ex-prins, ja ja, heel oud, 1998, de vorige eeuw nog, ja. U ziet het bijna niet, maar het is echt uit de vorige eeuw. Echt, we hebben weer afgestopt, we hebben weer neergezet. Ik wil graag de heer Theo Meerzen, ex-prins 2, in 1998, de onderscheiding van de prins treffen omhangen. Hij heeft nog niet in de dag. Ik heb geen baasjes bij me, dus de kussen komen inderdaad niet. Maar ik ga de microfoon aan Theo Berendsen geven. Dankjewel, meneer voorzitter. Ik ben nu 89, nee, is een beetje oud. Ik ben natuurlijk, als eerste wil ik zeggen, kunnen jullie me horen? Ik zeg, kunnen jullie me horen? Goedemiddag, doorsluchtige hoogheden, prinsen en prinsessen, vorsten en grootvorsten. En het kan nog sotter, onder dit rijke gezante verengezelschap, het is maar goed dat die dag zo gesloten is, er stroomt geen blauw bloed, maar wel kermels bloed door onze aderen. Naren en herinneren, we hebben hier zelfs maarschalken en keizers in ons midden. Namens de Stichting Prinsentreffen in Nijmegen, hiet ik, ex-prins Theo III van Knotsenburg, u allen van harte welkom in Nijmegen. Nijmegen is tevens de oudste stad van Nederland. We staan hier in het prachtige eeuwenoude gebouw De Waag, gebouwd in 1612. De burger. Vele jaren werden we welkom op het stadhuis van Nijmegen. Maar helaas houdt onze burgemeester Hubert Bruls de deuren gesloten. Het geld is op, zegt hij. Ja, maar hoe laat? De belastingen zien weer omhoog gegaan, hoor.
Neder kunt en stroomt geen kervelsbloed door de aderen van de gemeenteraad. Die hebben dat gevoel niet zoals wij dat hebben. Maar doorsluchtige hoogheden, we staan hier op het kloppend hert van Nijmegen, van Knotsenburg. Zoals de stad riet tijdens de carnaval. Door de grote Mert en de Sint-Stevenstoren. Dat door de grote Nijmeegse troubadour Gades van Nijmegen, zaligen natuurlijk, werd bezongen met zijn onsterfelijke lied Al motten kruipen. Het Nijmeegs volkslied. Ons huisorkest de bloemen op zullen er straks echt wel spelen. Oh ja? Ja. Deel sluchtige hoogheden. Naar en erinnen. Allee. Ik ga ervan uit dat onze kernwasbroeders en zusters de doorslissige hoogheden uit België minbaar te staan hebben, want ik heb geen ondertiteling bij me, hoor. Oh nee, nee. En het kut te houden moet ik even omhoog gaan in het Duits. Oeh. Auch hij zich herzlich willkommen, auch diese große Veranstaltung. Ja. Große Veranstaltung der Prinzentreffen von Nijmegen. Ja. Ja. Unsere Karnevalsbrüder und Geschwister. Dankeschön, aus Deutschland. Die Prinzen und Prinzessin, herzlich willkommen! Ja! Ja. Nijmegen! Dankeschön! Nijmegen is zo gelijk de oudste stad van de Nederlanden. Ja! Ja! De muzikale begeleiding werd verzorgd door het Nijmeegs Huisorkest in Noemhof, die al bijna 40 jaar. Dankeschön! Al bijna 40 jaar blazen ze hun muziek de lucht in. Onder leiding van hun voorzitter Koon van Eldiek hebben we terzijde gestaan door zijn adjudant, de André van Duin van onder de rivieren, op de grote troon Erik Jansen. De Bloemops hebben vandaag ook een gastmuzikant erbij, nou ja, een muzikant. Die had laatst nog gespeeld bij André Rieu. Nee, niet het orkest op het podium, maar de vuur. Ja. De vuur, ja. En dat is op de potdeksels Joop Nijenberg. Hof. Nijenhof. Je kunt hem ook vinden op Facebook. Hij maakt alleen maar selfies. Oh ja. Ja. Joop Nijenberg. Hof. Hof. Onze geliefde stad Nijmegen hier tijdens de kernwasdagen in Knotsenburg. En dan houdt in dat onze burgemeester Huwe Bruls zich dan onder de sotten kan gaan begeven. Maar wat ik gehoord heb, zit in de gemeenteraad het hele jaar tussen de sotten. Maar onze Brunnie die komt straks even kijken in de Jan Massinghal, hoe wij er met z'n allen daar een geweldig kernfeestje bouwen. Oh ja? Ja! Bladzijde 2, ik heb er nog 10, dus ik geen bier. Naar en erinnen en volgen nu een aantal sprekers die u het een en het ander zullen vertellen over hun carnavalsgevoel, wie of wat ze zien, of over de stad of dorp van herkomst. We horen het wel. Het is bedoeling om het kut, maar door het zeer kut te houden, want veel wind in de gaten hebben ze de carnaval weer voorbij. En des te eerder kunnen we straks aan de bier. Want tijdens het zingen wanneer gebeuren is de berg gesloten. Houd in de gaten. Dus we gaan nog met z'n allen even naar de tap. Ik vraag dan ook de absolute stilte als hier in Dorslucht gewoonheden aan het praten zien. Dan moet ik wieder aufgehen auf das Deutsch.